CDA-leider Henry Bontebal sprak vandaag in Heerlen over armoede en over wat daaraan te doen. Hij legt zijn betoog toe en hij komt met oplossingen. De andere gasten vandaag zijn Kevin Rauwette en Vera Oeroe. De Valkenburgse wethouder Rauwette vertelt over de pilot in zijn gemeente die als alternatief dient voor buitenlandse techbedrijven. En influencer Vera Oeroe is een actie begonnen voor een Limburgse revolutie op social media. Het was, en dit is, De Week Wel. Ontzettend groot. Wie een met 7 starten. 4 jaar geleden zou ik mezelf niet geloven als ik zei dat ik Nederlands kampioen was. We hebben het weer geflikt. Een grote happening. Het is nog beter als Koningsdag. We hebben een heel sterk team. Iedereen heeft wel overal een beetje verstand van en met z'n allen maken we er van. In één geval werd er zelfs €30.000 door een slachtoffer meegegeven. Wat doen mensen dieren toch aan? Bommen veroorzaken ook veel schaduw en de meer bommen ook, dat wordt ook een beetje cool. Waar begin je aan? Ik denk dat ieders ouders al heeft gezegd met 12 man dat werkt nooit. Wat valt deze verdachte te verwijten? Nou, eigenlijk heel simpel, dat ze seks hebben gehad met een minderjarige. Uiteindelijk voor de peel, de natuurkwaliteit daar, is stikstof eigenlijk misschien nog wel veel minder belangrijk, maar water des te meer. Van de 35 gecontroleerde vrachtwagens waren er 18 met een overtreding. We gaan richting de 30 graden. Bootje baden, ze kunnen in het water zitten. Wat is armoede, hoe ontstaat het en hoe los je het op? Daarover gaf CDA-leider Henry Bontebal vandaag een speech tijdens het congres van het landelijk programma Heerlen Noord in de Schouwburg van Heerlen. En hij is nu bij mij aangeschoven hier aan tafel. Meneer Bontebal, van harte welkom. Dank. U zei in die speech, mijn moeder is de beste boekhouder die er is. Ja, wat maakt daar zo'n goede boekhouder? Nou, als je een gezin met 8 kinderen moet opvoeden en je bent zelf huismoeder, dus je werkt niet. Dat kan ook niet met een gezin van 8 kinderen. Je man die heeft een baan en die werkt bij de gemeente Rotterdam. En je hebt ook dan nog 4 kinderen die ook allemaal naar de middelbare school gaan en dus allemaal boekenpakketten nodig hebben en allerlei andere ondersteunende dingen. Ja, dan moet je wel elk dubbeltje kunnen omdraaien. En dat kan mijn moeder als de beste. Ja. Dus ook de juiste prioriteiten, denk ik, neerleggen. En dat is wel wat ze ontzettend goed kan. Dus zij zou de beste minister van Financiën zijn die we ons zouden kunnen wensen, denk ik. Ja. U zei ook, als ik ons gezin langs de huidige meetlat zou leggen, dan zou ik zeggen dat we naar huidige maatstaven onder de armoedegrens zouden vallen of er tenminste dicht tegenaan zitten. U maakt zich dan ook vrolijk over het feit dat bij die voorbeeldhuishoudens altijd maximaal 3 kinderen worden opgevoed, terwijl bij u waren er dus 8. Maar u zegt dan vervolgens, toch zegt mijn moeder, als ik haar vraag of wij arm waren, dat wij dat absoluut niet waren. Nee. Maar volgens de armoedemeetlat waren dit dus eigenlijk wel. Ja, maar dan kom je dus aan bij de vraag, wat is armoede? Ja. En wat ik in mijn verhaal heb proberen te zeggen is dat armoede is eigenlijk een tekort aan hulpbronnen. Dat is al snel een beetje beleidstaal, maar wat ik daarmee bedoel is, het gaat niet alleen om geld. Het gaat ook over, heb je een netwerk? Heb je een sociaal netwerk wat je helpt op het moment dat het moeilijk is? Of kun je in bepaalde groepen je makkelijk bewegen? Hè? Bijvoorbeeld heb je het cultureel kapitaal om dat te doen. Maar het heeft ook gewoon simpelweg te maken met, ben je gezond? Hè? Dus als jij gezondheidsklachten hebt, is het ook lastiger om mee te doen. Dus wat je zelf meebrengt als persoon, hoeveel eigen verantwoordelijkheid je neemt, dat cultureel kapitaal, je sociale netwerken, ook dat maakt allemaal uit of je in de armoede terechtkomt. En als ik naar mijn ouders kijk, is het heel knap dat ze in die zin met niet heel veel geld toch een gezin hebben grootgebracht met 8 kinderen die allemaal, denk ik, gewoon goed terecht zijn gekomen. Maar dat kon ook omdat ze, denk ik, zeker wisten dat als ze er doorheen zouden zakken, dat er altijd een sociaal netwerk geweest zou zijn wat hen zou helpen. En als je dat allemaal hebt, kun je dit ook, denk ik, goed doen. En het heeft ook wel met keuzes te maken. Want een paar maanden geleden vroeg ik nog aan mijn moeder van, ja, hoe kijk je daar naar zo'n thema als armoede, naar de eigen verantwoordelijkheid van mensen? Nou, zij vertelde dus toen ook, ik liep nooit in merkkleding. Sterker nog, als ik met merkkleding liep, dan was het omdat mijn broer dat van zijn zuurverdiende geld kocht. En ik nam dat dan gewoon natuurlijk over. Ja. Maar ze liet ons wel op muziekles gaan. En dat waren hele bewuste keuzes, omdat ze zei van ja, een dure spijkerbroek, die is na een half jaar zit er toch een gat in. Dus daar heb jij voor de rest van je leven niks aan. Maar als ik jou muziekles meegeef, overigens met subsidie van gemeente Rotterdam, want dat was ook zo. Ja, dan heb je de rest van je leven wat aan. Dus het is ook de juiste keuzes maken. Ja. U had het net over dat ook belangrijk is wat je sociale netwerk is. U bent in uw speech heel lovend over de rol van bijvoorbeeld buurtinitiatieven, van kerken.
Maar liefdadigheid is natuurlijk iets anders dan bestaanszekerheid. Ja. We hebben in Nederland voedselbanken. Ik denk dat heel veel mensen daar heel blij mee zijn. Die zijn ook, maar het feit dat mensen überhaupt afhankelijk zijn van een voedselbank, is toch eigenlijk gewoon een weeffout? Ja, dat is de vraag. Ja, dat klinkt gek en hard. Maar de vraag is, wat kan de overheid allemaal doen? Ik denk dat de overheid meer kan doen. Hè, dus bestaanszekerheid, daar kan de overheid wel degelijk nog heel veel in verbeteren. De basisvoorwaarden scheppen voor goed werk. Dat het niet allemaal flexibel werk is. Maar ook de toegang tot toeslagen. We hebben een onwijs ingewikkeld systeem gebouwd, wat gewoon ondoordringbaar geworden is voor mensen. We kunnen arbeidsdiscriminatie aanpakken. Er is dus heel veel wat de overheid nog kan doen. Het programma NPOV in Heerlen is zo'n belangrijk programma. Kansrijke start, dat je kinderen die net geboren zijn een goede start geven. Dat is allemaal belangrijk, allemaal overheidsbeleid. Maar het kan uiteindelijk ook niet vervangen wat de samenleving zelf doet. En ik denk ook niet dat je moet zeggen dat alles wat die samenleving zelf doet, dat een weeffout is. Hè? Dus je zou zelfs kunnen verdedigen dat weeffout is dat het nodig is, dat de samenleving dat opvangt. Ja, maar de vraag is of de overheid dat altijd kan overnemen. Omdat wat de overheid moet doen is dat het uiteindelijk zonder aanzien des persoons beleid maakt. En iets wat juist maatschappelijke organisaties, verenigingen, kerken, gewoon buurtinitiatieven van onderop, wat die wel kunnen doen is met aanzien des persoons. En dat is eigenlijk heel goed. Want ik heb ook meerdere interviews natuurlijk gelezen van mensen die in de armoede zitten of gesprekken gevoerd. Op het moment dat je naar de overheid moet, zou je soms echt een formulier moeten invullen van 6 pagina's voordat je überhaupt een toeslag krijgt. Ja, je ziet ook dat ze soms naar de kerk toe gaan voor een voedsel, voor een maaltijd. En dan lees je ook dat mensen de enige vraag krijgen die relevant is, namelijk heb je allergie? Heb je er ergens allergie voor? En voor de rest is het gewoon aanschuiven, meedoen. Ja. En we moeten niet te snel zeggen dat het een weeffout is. De samenleving in het bestrijden van armoede is ook cruciaal. En daarom moet je die samenleving sterker maken. Want dat is hartstikke goed. Ja, waar u heel erg op hamert in uw speech ook, is werk. U zegt, het begint met de overheid die voldoende werkgelegenheid bevordert. Want werk is nog altijd de beste manier om grip op eigen leven te houden en uit de armoede te komen. Maar de tragiek is natuurlijk een beetje dat er zijn ook werkende armen. Zeker, ja. Je komt niet elke vorm, niet iedereen kan werken en niet elke vorm van werk biedt bestaanszekerheid meer. Ja, en dat is het treurige, want werk zou bestaanszekerheid moeten bieden. Overigens, er is best wel genoeg werkgelegenheid, maar het gaat vaak ook over de toegang tot het werk. Dus je ziet bijvoorbeeld bij zo'n programma als NPOV dat het ook gaat over het mensen begeleiden naar werk wat er gewoon is. Maar het is heel treurig dat inderdaad grofweg de helft van de mensen in armoede ook gewoon een baan heeft. En soms ook moet stapelen. Dat heeft te maken denk ik ook met dat er nog heel veel flexwerk is. Dingen als 0-urencontracten. Daar moeten we dus vanaf. Een baan moet meer zekerheid bieden. Wat ook treurig is dat bijvoorbeeld het inkomen van mensen aanvullen met toeslagen. Nou, daar kun je daar hele grote economische discussies over voeren of dat nou de beste manier is. Maar goed, het is er. Maar je ziet dus dat een best groot percentage, ik geloof iets van 15-20% van de mensen die recht heeft op een toeslag, dat gewoon niet aanvraagt. En dus eigenlijk onnodig in de armoede zit. En waarom vragen deze mensen dat niet aan? Ze zijn gewoon wantrouwend naar de overheid. Omdat ze denken, ja, die overheid kan ook achter ons aankomen. Met een kleine fout zijn we het haasje. Zie de toeslagenaffaire. Dus er zit ook heel veel wantrouwen in de instituties. Ja. Dus ik denk dat er meerdere manieren zijn om ook werk meer te laten bijdragen aan bestaanszekerheid van mensen. Ja. En dat heeft ook gewoon. Dus het wordt heel snel weer ook naar geld gekeken. Van gooi het loon omhoog. Maar het is veel breder in mijn optiek. Het gaat ook bijvoorbeeld over wat voor verlof sta je toe. Dus we weten dat het een goede start geven van kinderen is cruciaal voor de rest van hun leven. Laten we dan ook zorgen dat vaders en moeders de kans krijgen om dat goed te doen die eerste dagen. Dus zorg ook dat er genoeg zorgverlof is, dat er genoeg geboorteverlof is. En dat gaat zich laten uitbetalen. Nu is het wonderlijke dat u doet echt heel veel concrete oplossingen, reikt u aan. Maar u bent natuurlijk niet een beschouwer aan de zijlijn. U bent de leider van een van de regeringspartijen. U zit aan de knoppen. Dus bij al die oplossingen, als ik ze lees, denk ik van nou, doe maar. Wat let u? Schaf af, voer in. En het mooie is, dat ga ik u dan toch vertellen. Het grootste deel van die maatregelen staat in het coalitieakkoord. De vraag is dus vooral aan mij, ga je er ook voor zorgen dat het gebeurt? Dus beloftes doen is allemaal prachtig, maar het grootste deel van die maatregelen staat in het coalitieakkoord. Ja, u stelt de vraag aan uzelf. Wat is uw antwoord aan uzelf? Dit is mijn opdracht voor de komende jaren. Dat zie ik echt als mijn grote opdracht. En ik weet ook dat mensen soms zeggen, waar is het sociale gezicht van dit kabinet? En dan gaat het al snel naar de financiële tabellen.
Maar dit staat er ook allemaal in. En ik denk dat we dat onvoldoende voor het voetlicht hebben gekregen. Een van de dingen bijvoorbeeld is dat het CDA een paar 100 miljoen extra heeft weten te reserveren voor gezinnen. Dat is met de filosofie dat armoede bij gezinnen, als je dat aanpakt, dan pak je armoede echt bij de wortel en bij de bron aan. Nou, dit is dus de reden voor het CDA om daar zo voor te knokken. Ja. Het is aan ons om de komende jaren te zorgen dat deze afspraken uit het coalitieakkoord net zo belangrijk zijn als al die andere afspraken. En daar mag u mij aan houden. Gaan we doen. Dank u wel, meneer Bontebal. Graag gedaan. En dan nu het filmpje dat afgelopen week het best bekeken werd op onze socials. Dit is de social van de week. Je bent gewoon geslaagd. Gefeliciteerd. Dankjewel. Kom. Ja, ik ben ongeduldig. Het duurt nog een uur. En dan is ook een uur later voor Guusje het moment van de waarheid aangebroken. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Heb je de vlag ook al klaar liggen? Ja. Ja, dan ga die maar ophangen bij je. Jongens, ik ben ook geslaagd. Dat doet hij niet. De Zuidhogeschool gaat samen met onder meer de gemeente Valkenburg en de Geul werken aan een eigen digitale werkplek met kunstmatige intelligentie als alternatief voor de grote, vaak niet-Europese techbedrijven. Dat project heet Solid en het doel is dat gevoelige gegevens het eigen domein niet verlaten en dat ze dus niet in handen meer komen van Big Tech. Bij mij aangeschoven hier aan tafel wethouder in Valkenburg, Kevin Rauwette. Van harte welkom. Meneer Rauwette, u bent wethouder, maar u komt oorspronkelijk uit de IT. Dus u weet, zou ik zeggen, als geen ander waarom wij juist zo vaak wel gebruik maken van die Big Tech. Waarom is dat? Ja, dat is eigenlijk een hele makkelijke vraag om te beantwoorden. Dat heeft gewoon te maken met het feit dat het heel erg toegankelijk is. Het is heel makkelijk in gebruik, het is intuïtief. Ja. Dus we vinden het allemaal heel erg makkelijk om dat te gebruiken. En geven ook vaak ook informatie terug waar wij van denken van, hé, daar kan ik iets mee. Ja. En wat is het grote nadeel daarvan? Dat wij alles in handen hebben gelegd van de niet-Europese Big Tech. Ja, we leggen natuurlijk wel heel veel persoonlijke informatie bloot. Zonder na te denken wat met die informatie eigenlijk gebeurt. En dat is eigenlijk dan ook meteen het grote gevaar in dit geval. Als wij informatie neerleggen bij de grote techbedrijven, zoals ik noem, die vallen ook nog eens een keer onder een Cloud Act, de Amerikaanse Cloud Act. We zijn eigenlijk de controle dan kwijt over onze eigen data. En we weten dan vervolgens ook niet meer wat ermee gebeurt. Nee. En daarom gaan jullie dat met dat project Solid proberen daar een alternatief voor te maken, dat in eigen hand te houden. Mm-hmm. Zit ik hier tegenover de toekomstige Valkenburgse Mark Zuckerberg? Nee, dat absoluut helemaal niet. Kijk, wij gaan geen eigen AI-systemen bouwen. Dat gaan we niet doen. We gaan wel gebruik maken van AI-systemen die er zijn. Voor ons is eigenlijk... de grootste uitdaging is eigenlijk, we krijgen heel veel informatie van inwoners, van bewoners, van burgers. En dan hebben wij ook de plicht om daar heel erg vertrouwelijk mee om te gaan. Dat is gewoon onze plicht. Maar we zien ook de grote voordelen van het gebruik van AI. Want dat maakt ons werk natuurlijk een stuk eenvoudiger. Ja. Soms een stuk accurater. Dat hoeft niet altijd zo te zijn. Dus controle is altijd heel erg belangrijk. Maar doordat onze dienstverlening kunnen versnellen, vermakkelijker, eenvoudiger kunnen maken. Met name ook voor onze burger. Nou, wij kunnen geen gebruik maken van die technologie, van die big data. Want ja, goed, wij weten niet wat er met die informatie gebeurt. Wij verliezen ook het zicht op die informatie. Waardoor we eigenlijk zeggen, we willen wel gebruik maken van die AI-toepassingen. Maar het moet wel op een veilige manier gebeuren, zoals de wetgeving ons dat ook opdraagt. Ja. En wat hoop je uiteindelijk te bouwen? Hoe ver kun je dat in eigen hand houden met dat project wat jullie nu met de Zuidhogeschool samen doen? Ja, er zijn eigenlijk twee smaakjes in dit geval. Of je gaat binnen de kaders van de fysieke muren van de gemeente Valkenburg, gaan we zelf kijken naar een AI-toepassing die we daarin laten draaien. Laat ik het even maar zo noemen. Of je gaat toch kijken naar bijvoorbeeld systemen die in Europa beschikbaar zijn, ook al onder die Europese wetgeving en onder de Nederlandse wetgeving vallen. Daar zijn ook systemen voor. Dus we gaan een aftasting maken van, gaan we binnen onze eigen muren iets nieuws creëren? Of gaan we toch gebruik maken van systemen die er al reeds zijn, maar wel onder de Europese wetgeving en Nederlandse wetgeving? Ja, precies. Ja. Dat is natuurlijk iets wat ook landelijk speelt, zeer recent nog. We kennen allemaal Digité, hè? Dat is onze digitale identiteit. Daar kun je je zorgdossier mee inkijken of een nieuw paspoort aanvragen. Even heel simpel gezegd, die infrastructuur die was eigenlijk in handen van een Nederlands bedrijf. Dat is overgenomen door een Engels bedrijf. En nu dreigt het in handen te komen van een Amerikaans bedrijf. En dat betekent dat de Amerikaanse overheid dan in de meest erge gevallen gegevens zou kunnen opvragen of toegang zou kunnen blokkeren tot DigiD. En het kabinet heeft nu besloten dat die overname niet mag. Dat die is verboden. Het bedrijf is
daar weer tegen in beroep gegaan. Is dat een goede zaak, vindt u, dat verbod? Ja, vind ik een hele goede zaak. Wat ik net ook eigenlijk aangeef, we moeten wel controle houden over onze eigen persoonlijke gegevens. AI ontwikkelt zich heel snel. In dat geval, dus wij weten ook niet zo goed wat ermee gebeurt en wat ook de toekomstige gevolgen daarvan kunnen zijn. Hebben we eigenlijk nog niet zo heel erg goed zeggen. Dat kan best ver gaan. In ieder geval, we leggen onze handen in, met name in de overheden van de big tech bedrijven. En ik vind het krachtig en sterk dat de Nederlandse overheid heeft gezegd, dit staan we niet toe. En ik hoop dat beleid ook de komende jaren ook voortzetting zal krijgen. Er was even enige twijfel over volgens mij. Hè? Wat was de afweging om het wel of niet te verbieden? Ja, je zag hier denk ik een mooie dualisme ook tussen de Kamer en de regering. Want ik denk dat een heel groot deel van de Kamer zei, ja, dit gaan we niet doen. Ook het CDA vond dat. Een bewindspersoon moet natuurlijk wel volgens het recht en volgens de wetten handelen. En uiteindelijk is er natuurlijk die organisatie geweest die eerst die toets moest doen of dit rechtmatig kon. En die heeft geoordeeld, dit moeten we niet gaan doen. En daar ben ik heel blij mee en ik hoop dat dat stand houdt. Want wat jij zegt, dit klopt helemaal. En ik ben ook heel blij dat jullie dit soort initiatieven gaan doen. Even los van of het succesvol wordt. We moeten dit soort dingen proberen. En Europa, ik denk dat de schaal waarop wij dingen moeten gaan doen, is echt een Europese schaal. Dit kunnen wij niet als Nederland. Maar op Europees niveau zullen wij dit soort dingen moeten ontwikkelen. Eigen datacenters, inderdaad eigen cloud services. Je ziet heel veel bedrijven al, ook bedrijven met vitale infrastructuur, dat die zeggen, ja, wij willen eigenlijk niet meer afhankelijk zijn van bedrijven uit de Verenigde Staten. Je ziet ook steeds meer bedrijven eigenlijk hun data en hun systemen terug naar Europa halen. Ik denk dat je dat in de toekomst vaker gaat zien. En dat heeft natuurlijk ook met de veranderde houding te maken van de Verenigde Staten. In ieder geval die relatie is veranderd. Wij mogen gewoon niet naïef zijn. Dus meer Europees, dat wordt wel de richting. Ja. Wat gebruik je zelf eigenlijk? Gebruik jij ChatGPT als je een ingewikkelde vraag hebt? Ja, uiteraard gebruik ik ChatGPT als voorbeeld. Maar er zijn heel veel andere toepassingen die de meeste mensen niet begrijpen. Maar als techneut zoek ik het nog wel wat verder in dat geval. Maar ik ben wel altijd een IT'er. Ja, dat blijft nou gewoon eenmaal in het bloed. Dat blijft dan. Maar het is wel zo dat ik wel heel erg oplet met wat voor informatie ik erin. Kijk, het is natuurlijk prachtig dat je over een paar mooie zinnen ChatGPT in 10 seconden tijd iets laat genereren. Dat is prachtig, dat scheelt een hoop tijd. Maar realiseer je wel in wat voor informatie je dan ook meegeeft. En dat je dan ook over die informatie, dat je die eigenlijk daar het recht, zal ik zeggen, of de controle erop, dat je die kwijt bent. Ja. Dat het voor anderen ook beschikbaar is op dat moment. Die speech van u vanmiddag in Heerlen, was dat bontebal of ChatGPT? 100% bontebal. Ik laat zelfs mijn medewerkers niks schrijven. Ik vind, dit soort speeches wil ik zelf, dat moet uit je tenen komen. En ik denk dat als mensen een ander verhaal zouden horen, zouden ze ook zien dat het niet mijn eigen verhaal is. Ja. Dus ik weiger zo lang mogelijk ChatGPT te gebruiken voor dit soort zaken. Ja. Ik kan niet uitsluiten dat het in Huizen Bontebal door 2 pubers wel gebruikt wordt. Maar dat moeten zij met hun eigen docenten uitvechten. Ja. Dankjewel, meneer Roet. Waar normaal gesproken alles in het Nederlands werd gesproken, is het nu eigenlijk veel normaler om plat te kallen op de socials. Het is een soort niche die nu ontdekt is door de content creators. Nou ja, ik hoor het wel, doei. En dan morgen zal ik vanavond lekker komen mousen, drinken van een tas koffie, een stuk riestenvlees met slagroom erbij. Limburgse sketches, het dialect, verschillende personages, het trekt veel meer bekijks. Maar wie kent het zijn dat dat spontaan zo populair is geworden? Dat stukje Limburg, dat is voor mij en voor andere Limburgse creators is dat echt wat dicht maken. Dus op het moment dat ze dat gaan inzetten, dan komt ze denk ik heel authentiek over. En hier zit ze, Vera Ouro, van harte welkom. Dankjewel. Influencer of limfluencer. Ja. Hoe kom je op het idee om die eerste video op te nemen waarmee dit allemaal begonnen is? Nou, heb je dan over de video van 2 weken geleden? Ja. Nou goed, ik maak vaker Limburgse content. Vind ik heel leuk om te doen. En ik vind het ook een beetje mijn plicht om Limburg ook goed op de kaart te zetten. En ik had een samenwerking gefilmd met jongens uit Heerlen, Kirchhoff Tropicaal. Ja. En op de terugweg daarvan dacht ik van, ik heb nog geen video voor vandaag. Ik wil elke dag het liefst iets posten. Dus ik denk van wat ga ik doen? Nou, ik had al lang geen Limburgse video meer geplaatst. Ik denk, dat ga ik weer eventjes doen. Wel altijd bang dat dat dan misschien een beetje te niche is. Of dat dan niet aanslaat bij het publiek. Nou, ik heb die video gemaakt, gepost. En een paar uurtjes later bleek dat hij wel aansloeg. Ja, bepaald niet niche meer, nee. Nee.
Nu is het grappige dat je hebt Veldeke, dialectvereniging, die bestaat al bijna 100 jaar. Die behartigen het belang van de Limburgse taal. En die maken zich heel veel zorgen. Vooral over ouders die zelf dan wel dialect spreken en tegen hun kinderen niet. Ja. Waarmee je soms indruk wekt dat een hele generatie verloren is voor het Limburgs dialect. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, ik snap dat wel. Want als ik bijvoorbeeld naar mijn generatie kijk, hè, de oudere millennials, de jongere Gen Z, dan zie ik wel dat heel veel van mijn vrienden bijvoorbeeld, dat die de kinderen Nederlandstalig opvoeden. Mm-hmm. Dus geen Limburgs dialect. En ja, als je dan vraagt van, goh, waarom doe je dat? Is dat een bewuste keuze? Dan merk je heel vaak dat het eigenlijk, Limburgs is eigenlijk, klinkt niet zo netjes, is niet zo mooi. Of mensen weten het ook niet, daar hadden wij het straks al over. En ik vind dat heel erg zonde, want ik vind juist dat dialect, dat is iets wat je eigen maakt. Dat is iets wat ook een stukje van je eigen cultuur en familieachtergrond en zo laat zien. Dus ik zou dat heel zonde vinden als mijn generatie en de generaties daarna dat geleidelijk laten uitsterven. Ja. En nu? Deze actie heeft heel veel, je zei het wordt niche gebruikt, dat is het absoluut niet. Er is heel veel gedeeld, heel veel geliked, heel veel mensen hebben zich daarbij aangesloten. Tegelijkertijd de social media kan heel vluchtig zijn, dat kan over 2 weken helemaal. Hoe ga je nu verder? Ik denk gewoon op dezelfde voet als dat ik de afgelopen 2 jaar gedaan heb. Ik had toevallig straks eventjes gekeken van wanneer heb ik eigenlijk mijn eerste Limburgse video geplaatst. Dat was toevallig deze week, 2 jaar geleden. Mm-hmm. En ik doe dat, de ene periode, dan is het wekelijks, dan is het iets korter op elkaar of iets langer. Maar ik wil dat wel echt erin houden. En dat het gewoon normaal wordt of is op socials om verschillende dialecten en streektalen te horen. Dat is mijn doel en mijn missie, dat het niet uitsterft. Dus dat blijf ik gewoon op dezezelfde voet doen. Ja. Meneer Bontebal, Limburg heeft momenteel de deel 2 erkenning, heet dat. De provincie Limburg wil dat in 2030 het de deel 3 erkenning wordt. Wat het Fries bijvoorbeeld ook heeft. Daar hebben ze ook geld voor uitgesproken. Om de promotie van de Limburgse taal nog verder door te voeren. Vindt u dat Limburgs die deel 3 erkenning, die het Fries dus ook heeft, verdient? Of zeg je als Rotterdammer, joh, pleurt op? Die is heel mooi, ja. Overigens herken ik dat wel. Dus dat als je een bepaalde dialect spreekt, dat het al snel gezien wordt, maar praat maar gewoon normaal Nederlands. Toen ik net politiek leidde, wat de eerste mailtjes die ik binnenkreeg, gingen allemaal over, zou je geen taalles nemen? Dat serieus. Dus in mijn fractie zitten natuurlijk allemaal mensen die uit het hele land komen. Ja. Dus, iemand die Fries spreekt, Twents komt bij ons voor, Limburgs komt bij ons voor. Dus dat maakt het heel mooi. Ja, deze specifieke vraag, kijk, als ik het goed begrijp, is er een aantal criteria waar je aan moet voldoen om die taal naar dat niveau 3 te krijgen. Ja. Dus er zijn geloof ik 30 voorwaarden waar je aan moet voldoen. En er moet ook sprake zijn wel van één gedeeld geheel. En dat is wat ik goed begrijp, want ik kom niet uit Limburg. Wel wat nog mist. Ja. En dat is het ingewikkeld. Maar ik zou wel zeggen dat als er iets ontstaat waaruit die gemeenschappelijke delen er wel is, en daar moet Limburg dan zelf ook aan werken. En de mensen in Limburg moeten inderdaad zelf, zoals jij doet, dit blijven promoten. Dan moet op een gegeven moment er een verzoek worden gedaan bij de Raad van Europa. En daar zou Nederland wel degelijk dan bij kunnen helpen. Dus het is volgens mij een samenspel. De provincie moet hier gewoon mee aan de slag. Mensen zoals jij moeten dit blijven promoten. Zoeken naar die gemeenschappelijke basis en die voorwaarden. En dan zou inderdaad Nederland hierbij moeten gaan helpen om dat bij de Raad van Europa voor elkaar te krijgen. Welke Limburgse uitdrukking zou je, meneer Bontebal, tot slot van deze uitzending meegeven naar Rotterdam? Dit gaat mis. Dit gaat mis. Ja, dan moet ik onder druk iets bedenken. Wat vind je zelf een hele mooie Limburgse uitdrukking? Nou, ik vind draan wie verkes Willem. Dat vind ik echt een topuitdrukking. Kun je me even uitleggen, meneer Bontebal? Ja, zeker. Dat zeg je eigenlijk dat kun je in verschillende contexten gebruiken. Dus of ik ga een avondje stappen, dan kan ik zeggen, ik gewoon draan wie verkes Willem. En dat wil eigenlijk zeggen dat ik heel hard gas ga geven. Maar het kan ook bijvoorbeeld als je aan het werk gaat of als je, weet ik veel, heel veel dingen op een dag moet doen of zo. Dan geef je even gas geven. Ja, dat is eigenlijk wat je nou, neem die mee. Ik heb er misschien nog wel een. Tot slot. Ja, tot slot. Dat is een kwestie van geduld. En dat wil ik dan meneer Bontebal meegeven. Dankjewel. Meneer Rouwette, hartstikke bedankt. Meneer Bontebal, veel dank voor je komst. Dit was de Week Wel voor vandaag. Volgende week vrijdag zijn we er weer. Maar eerst natuurlijk het weekend wel.